oversteek van de Maas tussen Mook en het Brabantse Kuik. Tot zo'n 1600 jaar geleden deden de Romeinen dat hier ook al. Een brug werd al eens opgegraven en nu zijn archeologen opnieuw de Maas ingedoken. Op de plek van die bubbeltjes echt, daar ligt dus een duiker in het water. Die is archeologisch onderzoek aan het doen hier. Wat zoekt hij? Hij is op zoek naar de resten van een Romeinse steiger, Romeinse kade eigenlijk, uit de late-Romeinse tijd die hier gelegen heeft. De hei blijkt in dit geval een zij. Maritiem archeoloog Alice Neet was zo'n 2 uur onder water en dat is pittig. Ja, zeker. Zeker. En ik moest ook de pompinstallatie onder water in elkaar zetten. En dat is boven water al zwaar en onder water vind ik het persoonlijk nog lastiger. Via een livestream kan iedereen meekijken, al is er vaak niet veel te zien door het troebele water. De duikers steken dan ook van alles in hun zakken en boven water moet dan duidelijk worden of ze beet hebben. Stukje leer van een Romeinse schoen misschien, scherven, muntjes, kralen en andere vondsten gaan allemaal in een zak voor nader onderzoek. Op de kade is het voor collega-archeoloog Johan van Kampen een stuk duidelijker wat er boven water wordt gehaald. Ja, dit is dus een van de palen van die houten constructie, eigenlijk die houten steiger uit die Romeinse tijd. Het is een kleintje. Hij is ook al flink aangetast door de stroming en dat zie je aan de bovenkant. Hij is helemaal gespleten. Maar er komen dus ook echt palen uit van 2,5 meter lang nog. Onder water blijft het verleden goed bewaard, maar grotere schepen en zo nu en dan een ruwere Maas zijn een bedreiging voor dit stukje Romeinse geschiedenis. En daarom wordt het nu toch maar naar boven gehaald. Het kan ons bovendien weer van alles leren. Ja, we kunnen hier bijvoorbeeld van leren welke gereedschappen er zijn gebruikt. We weten bijvoorbeeld dat de Romeinen graag met dissels werkten. En die sporen kunnen we dus ook daadwerkelijk terugzien op het hout. Wat we proberen te zien in ieder geval is of eenzelfde houtbewerker ook meerdere palen heeft bewerkt. Hopelijk kunnen we dus ook een beetje achterhalen hoeveel verschillende mensen aan de palen hebben gewerkt. En daar kunnen we dus een heel beeld mee creëren. Hoe is die kade opgebouwd en hoe is dit allemaal gebeurd? Terwijl het slip ook door een zeef gaat op zoek naar vondsten, is de onderwaterarcheoloog weer bijgekomen voor een volgende duik in het verleden. Ik denk dadelijk nog een keer, ja. Ja, als Weer 2 uur. Maar dat weet ik niet. Dat denk ik niet. Dat hou ik geloof ik niet nog een keer 2 uur. Mooi geweest vandaag. Ja.